voor de voorstelling hebben ze u al geïnterviewd. We zijn nu in de pauze. U was directrice van de muziekschool op Curaçao. Waande u zich niet weer op Curaçao met dit soort muziek? Ik voel me helemaal thuis. Ik krijg weer toch wel het gevoel wat ook gezegd, heimwee. Heimwee naar mijn echte land. Klopt. Betekent, wij spraken, ik hoor het steeds meer, dat de Europese Nederlander gewoon te weinig weet van onze muziek. Dus er moet veel meer aan gedaan worden. Tuurlijk, ja. Zo'n avond vind ik dat er veel te weinig, laten we zeggen, Nederlandse mensen zijn, echte Europese Nederlanders. Vind ik gewoon veel te weinig. Je ziet hier mensen die waarschijnlijk wel eens op de Kantillen zijn geweest, die ook zo'n soort heimwee hebben. En verder familieleden natuurlijk, hè. Ik daarnet bepaalde van de liederen, als ik mijn oog dicht deed, dan waande ik me weer een klein jongen op Curaçao. Had u dat gevoel ook, dat de periode dat u daar was? Ja, ik zal u zeggen, want op zo'n muziekschool wordt natuurlijk vooral door Edgar Palm, die toen ook als leraar verbonden was, werd er ontzettend veel Antilliaanse muziek gespeeld. Dat was zijn specialiteit. En de leerlingen kregen eerst een jaartje voorbereiding en dan mochten naar Edgar Palm. En dan had hij aangepast aan de leerling de Antilliaanse muziek. En dus ik heb het altijd in mijn oren en denk die dingen, ja, van, of het nou aura of wat ik zit. Je kent het allemaal, hè? Alleen ja, de Padolampen, ja, dat is dan dus ook wel eens op Curaçao geweest. Maar het was toch meer de familie Palm. Ik heb ik heb natuurlijk Coco Palm gekend, ja. Oké, uiteraard, hier is bij ons op school wel geweest voor workshops. En dat was fantastisch, gewoon echt zo hij met de mensen omging, met de leerlingen om. Het is de eerste avond, er zijn nog heel wat mooie avonden. Ik denk dat we u vaker gaan zien deze paar dagen die komen. Weet je, ik zou ontzettend graag gaan, maar het is een ellende om met een rolstoel hier naartoe te komen. Er zijn rolstoelbusjes, maar ik kom geradbrakt aan. En dadelijk moet ik naar huis en dan kom ik helemaal kapot thuis aan. Want het is ongemakkelijk. Maar ja, ik probeer het wel. Maar ik heb 1 kaart alvast gekocht. En nou smaakt het naar meer. Ik denk dat we u vaker gaan zien. Ik denk het ook. Prettige avond dan. Dank u wel. We staan hier in de Doelen op pauze van de opening van het Antillenfestival. 7 mei, prachtige avond. Ik sta hier naast 4 mooie dames en ik ga hun vragen. Wat is je naam en hoe vond je het eerste gedeelte van de opening? Nou, om te beginnen, mijn naam is Margaret, geboren Salzbach, getrouwd met Wouters. En ik vond het hartstikke leuk. Het bracht weer een jeugdherinnering bij me op. Als je luistert naar bepaalde van de liederen, ik heb het tenminste net gehad dat ik mijn ogen dicht deed. En dan waande ik me weer als klein jongen op Curaçao. Had ik ook. Ik hoor de naam Salzbach, Ja? ook muzikaal. Wat zegt u? Ook muzikaal, u zelf ook? Nou, ik niet, maar de rest van mijn familie wel. Ik ken alleen maar de radio spelen, meer niet. Oké, hoe vond u het? Heerlijk, fantastisch. Wat is uw naam? Yvonne Zwerwer. En? Zwerwer Curie. En hoe vond u het? Fantastisch, het was heerlijk. Ik genoot. Ik kreeg zin om te dansen. Betekent, er zijn nog meerdere avonden, tot en met 16 mei. Zowel hier in de Doelen als in het Tropentheater in Amsterdam. Dus ik denk dat wij u vaker gaan zien. Ja, want ik woon in Amsterdam. Ben ik uitgenodigd door mijn vriendinnen hier. Dus daarom ben ik hier. Misschien ga ik nog een keer in Amsterdam. Hartstikke goed. Ik heb hier, deze mevrouw die wilde net weglopen. Ik hoorde er niet bij, natuurlijk hoort u er ook bij. Hoe vond u de opening van deze avond, of van het festival? Nou, u heeft de andere gevraagd hoe ze heet. Ik zal ook zeggen hoe ik heet. Ik ben Peggy Wijntuin. En ik ben gemeenteraadslid hier in Rotterdam. En ik vind het fantastisch dat dit soort festijnen hier ook in Rotterdam terug te vinden zijn. Het geeft de mensen ook een gevoel van een beetje thuis zijn. Dus wat dat betreft, ja, ik ben nog niet eerder naar de eilanden geweest, maar het nodigt wel. Schandalig eigenlijk. Met zoveel vriendinnen hier, dan... Zij geven de warmte van de eilanden, dus dat heeft het tot nog toe overbodig gemaakt. Maar op zo'n avond, dan voel je wel dat je er ook absoluut een keertje heen moet. Je krijgt toch dat warm gevoel van de muziek, dat veel overeenstemming heeft met ook de muziek uit Suriname. Met name van de Boslandkriolen, de tumba en de tamboe. Dat herken je en dat roept bepaalde... Toch wint die gevoelens bij ons op? Nou, wint hij niet, maar mijn hart en mijn benen die spreken wel. Dus ik ga ervan uit dat de avond, naarmate die vordert, wat losser zal worden. Dus u zal me zien swingen. Prima, nog een prettige avond. En uw naam? Mijn naam is Quailen Chapman. Ik kom uit Curaçao.
En ik vind deze avond fantastisch. Ik ben uitgenodigd door mijn vriendin Peggy Wijntuin. Dus we genoten ervan. Ze zei net, ze hoort er eigenlijk niet bij, maar zij heeft uitgenodigd. Zij hebben ons uitgenodigd. Altijd als we deze activiteiten hebben van Antillen of zo. Dan is, omdat is van de raadsleden, dat nodig mij uit en mijn vriendinnen. Nou, ik wens jullie nog een hele prettige avond. Dankjewel. Ja. Opening, Antillenfestival, de Doelen, 7 mei. En Ja, leuk. wat is uw naam? Mijn naam is Amito. En komt u voor een speciale artiest of zegt u van... Nee, wij dansen salsa, dus we hebben wel het een en ander met dans en met Antillen van doen. En ik hoorde vanmiddag op Radio 4 een stukje Antilliaanse Chopin. Nou, dat wil ik wel zien. Nou, het blijkt dat wij zeggen ook de Nederlandse, de Europese Nederlanders weten en kennen te weinig van ons. Ja. Dit zijn dus momenten waar je er gebruik van zou kunnen maken. Hoe heeft u dat ervaren, de opening? Als zeer leuk. Ja, zeer interessant. Het heeft me verbaasd, want hij kwam thuis met het verhaal klassieke muziek. Ik denk, nou, dat is niet echt iets voor ons. Maar ik heb er met genot naar zitten luisteren. Het was, ja... Je hoort inderdaad klassieke klanken, maar ook het ritmische dat je denkt van, nou, klinkt goed. Het is weer een soort fusion van de klassieke, het Afro-Curaçaose, het Latijns, wat ze ook zeiden, Latijns-Amerikaanse muziek uit Cuba. Het is een fusion van muziek. Dus er zal altijd een moment zijn wat je iets zal herkennen, klopt dat? Ja, absoluut. Wij hebben elkaar leren kennen in de salsa en bachata scene. Dus dat is precies datgene wat je ertussenuit vist. En ik vind het vooral leuk om dan te zien dat het ook raakvlakken heeft met jazz en klassiek. Terwijl we zelf staan te wiegelen op de muziek. Maar het is eigenlijk klassieke muziek en dat weer verweven is in de Antilliaanse cultuur. Hartstikke gaaf. Vaker doen? Ja. En nu? Ja, zeker weten. Prettige avond. Vanzelf. Hetzelfde.